Bismillahirrahmanirrahim. Het is nu door welvaart dat ik ga straks eten, straks drinken, niet omdat ik honger heb, niet omdat ik dorst heb. Waarom ga ik eten? Ja, er is etentijd. Of er is iets lekkers om te eten. Zo is het ook over drinken. Een heleboel soorten drankjes hebben wij. Er zijn in de wereld mensen die aan honger lijden. Er zijn mensen die met hoge temperatuur zitten en zo hebben geen drinkwater daar. Misschien helemaal geen water. Of daar is water, maar niet om te drinken. Die mensen die door financiële problemen hebben niet genoeg te eten. Hoe kan ik met hen solidair zijn? Hoe kan ik hun probleem begrijpen? Ramadan. In Ramadan hebben wij alle moslims in de wereld. Nu is Ramadan in zomertijd. Dan denk ik overal in de wereld van 14 tot 19 uur, 20 uur lang. Gaan wij niks eten, niks drinken. En soms met hoge temperatuur. Dan kan ik een beetje proeven. Als iemand lange tijd niks gegeten heeft of niks gedronken heeft, wat gebeurt met hem? En een van de doelen van Ramadan is dat Ramadan wil bij mij een gevoel creëren. En Rasulullah sallallahu alaihi wasallam heeft gezegd, Shahrul Muwasat, sorry. Muwasat betekent dat wij krijgen medelijding voor elkaar. En Rasulullah sallallahu alaihi wasallam heeft echt aanbevolen dat wij gaan mensen die minder eten hebben, voedsel met hen delen. Bijvoorbeeld heeft hij gezegd, als iemand aan het vasten is, ik regel iftar voor hem, dan krijg ik de beloning gelijk aan hem. En iftar heeft hij gezegd, het hoeft niet echt uitgebreid. Als het kan is mooi. Maar zelfs een slokje water, een slokje melk, een beetje voedsel. Dat betekent iemand heeft zelfs dat niet. En Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wasallam heeft ook gezegd dat wat hebben wij in Ramadan gedaan, vasten, extra bidden, dat is bij Allah niet welkom totdat wij Sadaqatul Fitr geven. En die Sadaqatul Fitr per persoon een bedrag, die is in Nederland €5 per persoon. En die kunnen wij ook direct wanneer Ramadan begint, zelfs ook eerder. Het is belangrijk, vooral wij gaan kijken, er is iemand in Pakistan of ergens anders. En ik weet dat die persoon met financiële problemen zit. Moet ik die persoon helpen? Dat is een van de doelen van Ramadan. Nu ga ik praktisch proeven wat honger is, wat dorst is. Een beetje. En dan moet ik medelijding hebben voor de mensen die echt
gedwongen worden aan honger en dorst te lijden. Ik wil alle broeders en zusters vragen om aandacht te geven tijdens Ramadan, bijzonder aandacht geven in Ramadan aan onze kennissen, vooral aan onze familieleden die met financiële problemen zitten. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala ons tawfiq geven om medelijden te hebben voor minder bedeelde onze familieleden en andere moslimbroeders en zusters. Jazakallah.